Wij gaan naar 2200 in de maand. En die coronaperiode had u zo'n product kosten. En dan komt dit er nog eens een keer bij. Ja, dat trekken wij net. Er komt een eind aan café snackbar Wat Burgum. De klanditie die is er nog wel. Maar toch de hege energieprijzen zucht eigenaar Frans Mokum geen mogelijkheid meer om terug te gaan. Ik zoek net weten hoe. Ja, dan maar een patatje 6 euro kost je. En een glaasje bier bij u misschien ook wel voor jou een heel 4 euro. Ja, maar ja, dan bedoelt de klant niks voor. Dus dan levert het nog niks op. Zoals het schijnt komt er straks in april door hier een regeling voor de MKB. Maar ja, dan hoeft het net meer, dan ben de mensen al omvallen. Dat is te let. Dat is vies te let, ja. Het is in en triest dat het zo mat. Maar ja, wat doe je eraan? En dus wordt op 24 december het laatste bierke dronken in café Wat Burgum. En daarna, dat is nog maar de vraag. Wat nou? Wat nou, rentenieren wordt nog niks. Ik mag me solliciteren, maar misschien dat ik weer aan het werk komen kan. Ik ga een achtergrond in de werkdagbouw. En op dit moment is de werk zat en we trekken net zo'n bordje naar de leeftijd dat ik denk dat dat wel lukt, maar ja, dat is net de bedoeling. Dat je de laatste keer hier nou weer voor een baas aan het werk maken. Maar we zullen wel matten. Dubbel gevoel. Heel dubbel, ja, heel dubbel. Café en snackbar Noordburgum had je langs de Tierdaal.